u weet het, dit is eigenlijk een groot onderdeel, een heel populair onderdeel van een populair Radio 2-programma Limburg Vandaag. De Radio 2-ontkoppeling, om het met een technisch woord te zeggen, dat u iedere ochtend van 6 tot 8, iedere middag van 12 tot 1 en iedere avond van 5 tot 6 kan beluisteren. En op de woensdag, u weet het, de gekke verhalen van boer Firmin van de Put met heel de familie erop en eraan. We hebben daar een echte show van gemaakt. Ik zou zeggen in naam van de organisatoren ook iedereen van harte welkom. Ik herhaal het nog even, er worden rukwinden verwacht tot 60 km per uur. Stortbuien om van te snoepen. Ik hoef alleen maar dit te doen, ziet u? Ja. Wat u doet, dat is wel anders. We hebben wat artiesten meegebracht. Mieke, Salim Segers, De Malets en Dana Winner. Ze zijn al allemaal gearriveerd. Ook al de gasten van boer Firmin, en dat zijn er heel wat. U gaat verschillende stemmen horen. Het gaat vooral om stemmen. Gespeeld door één meneer die dat heel mooi kan, Dirk de Loyel. Die was een tijdje geleden nog te gast bij Martijn de Jonge in zijn programma om een paar bekende heren te imiteren. Maar u merkt dat wel allemaal in de loop van het programma. Dit wordt, wat vanavond wordt opgenomen, u ziet onze technische wagen hier staan, dat wordt volgende woensdag uitgezonden op de middag in Limburg Vandaag tussen 12 en 1. U zou ons een groot plezier doen, moest u eens even in de handen klappen, om eens te zien wat effect dat geeft. Dat kan dus nog stukken luider, maar u spaart dat maar op als onze boer trouwens. Die zou al lang moeten hier zijn, maar ik heb gehoord dat hij nog tussen de varkens en de koeien ligt. Johnny, dat klopt toch, hè? Hij zit nog tussen de patatten en de varkens en ja... 2, 3. Firmin! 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 Ja, ik hoor niks hoor, zo gaat hij niet komen. Kom aan, daar is hij met zijn tractor. Ziet u hem komen daar van achter? Hij heeft hier zijn eigen VIP-parking gekregen. Ja, ik kan nu misschien een beetje achteruit gaan hier. Dames en heren, Firmin van de Put. Jammer. Ik wou met een tracteur tot hier komen, maar dat zit er vol bewegen voor door. Ik kan hier niet. Louis had nog gezegd voor mij, ze kunnen door een tracteur zetten tegen de café aan. Maar ja, wie had nog gedacht dat hij meer dan 50 maanden af kon komen hoor. Ik had nog gezegd, ik hoop dat het regenen, dan kunnen we alles met 50 maanden drinken hoor. Maar ja, dat zal niet ons te tegenvallen hoor. Het zit nog tegenvallen zeg. Maar ja, ik heb soms gezien, ik zie dat bepaalde geburen van mij nog niet hier zijn. En daar ben ik niet lastig van, zeg. Zijn er Hollanders hier? Nee, het is ook niet voor niks vandaag, hoor. Maar goed. Je zit hier gekomen in Groningen. Heb je het gevonden? Oh, je zit het gevonden, anders word je niet hier. Maar... Kind, goed zitten. Als je wilt staan, moet je doorstaan. Als je wilt zitten, moet je hier zitten. Ja. Kon je zitten, nog, dat is 500 frank de stoel. Die hier zitten weten dat nog niet, maar die moeten betalen voor buiten te geraken, hoor. Ik ben niet voor niks naar boer, zeg. Ja, ik ga hier, waar dat gaat bij officieel gebeurtenissen wordt, ga ik hier ten Jolsde, de heer burgemeester van Welle, naar boven roepen, de heer Francis Bosmans, een bekwame mens.
Maar ja, als die van de oppositie er aan worden, we even bekwaam. Zeg. Meneer de burgemeester, de schone pit aan vandaag. Goeiedag. Ja, voor mij. Ja, je kunt dus heel officieel... Nee, dat zijn nog kiezers, je moet stil blijven. Ik dacht ook dat je meer stemmen had, maar ja. Je mag goeiedag zeggen, want dat is mijn specialiteit, niet hoor. Ik geef het woord aan de heer burgemeester van Welle, de heer Fressie Bosmans. Ja, dan moet ik ook goeiedag zeggen voor mij, tegen de mensen van Vrollingen. Ja, niet alleen ja. tegen de van Vrollingen, maar tegen de van Wellen ook. En, Ja. en tegen de rest, maar die gaat me misschien niet verstaan, ik zoek al. Ja, doet ze maar vlot, ze moeten helemaal niet langskomen, dat is ons niet verstaan. Dat is het thuisblijven. Zie wij dat de mensen van Vrollingen allemaal braaf mensen zijn. Dat weet Allemaal je. bra... Ja, Behalve. ja. En Vrollingen, daar zijn geen klachten over de mensen. Maar meneer de burgemeester, zijn daar toch geen mensen in Vrollingen wat naar de groene kant? Doe center, ja. Door zijn er naar de groene kant. Maar dat moet al wel. Kun je namen noemen? Of is dat gevaarlijk als politieker? Doe is hè, maar die woont hier nog niet lang. Ja. Ik En weet die- wat je bedoelt, ja. Maar goed, meneer de burgemeester, ik moet nog iets vragen, want de mensen komen hier en die zeggen, is dit police? Voor wat is dit hier nou, police? Ja, dat is voor die 40 maanden in de baan staan. Ja, want als dat zo valt schiet, kunnen we hier nog hooligans van worden. Die zijn er al. Dat zijn er hier. Maar hij zo al onder controle. Dat goed. Er zijn allemaal braaf mensen in Vrollingen. Dus die van de buiten Vrollingen, daar kan ik me aan even in het vuur sturen. Daar heb je niks mee te maken, maar zo is het. Alles is onder controle, meneer de burgemeester. Ja, dat denk ik toch. Goed, dan dank ik u voor hier naar boven te komen. Voor mij, dagen. Ja hoor, het beest hoor, merci. Ja. Zo weten de mensen van buiten Vrollingen ook waar hier de politiek in zit wordt. Ik heb nou de juiste ster die gaat komen, want je weet, we hebben hier sterren in de gebeuren, die gaan ook nog komen, maar je hebt er ook natuurlijk die verkennen van de VTM. Zullen we gewoon nog met de micro afsluiten, hè, maar. Ja, dat gaat het anders niet. Zo gaat het anders niet. Ik vraag zo ver. De vedet van de VTM. Dana Wille. Dus we weten niet wat dat is als het naar plan gesprongen is, hoor. Dus we hebben nog wat kweddelen gehad, maar is het nou de kweddelenvoet? Ja, dus nou geeft Dana Winner al een bisnummer, hoor. Zo gaat dat in Vrollingen. Dana Winner, die zingt het bekende lied Does Elektriciteit. Helder blauw is de lucht en ik straal van geluk.
Goed. En zo dat van buiten kennen, goed. Ik heb 2 vragen daarna. Mijn dochter Wendy. Die wil bekend weer en hoog zingen. Maar nou is de vraag, waar moet je dan bij beginnen? Waar zit je begoos? Het begin. Ja, en nou moet ik een hit maken, hoor. Want als je natuurlijk geen hit wordt, dan kun je bij Wendy doen wat je wilt, hoor. Maar dan vragen ze het kind niet, hoor. Waar maak je een hit? Voor mij, ik denk, bij jou, een duet, fantastisch. Goed, Dana, goed gezegd. Daarvoor ga ik nou en ook het woord langer, hoor. Voor een tweede nummer uit te zingen. En allemaal, je kind mag hem meezingen. En als je hem nog niet kent, dan moet je nog maar eens naar de VTM zijn, hoor. Ja. Als het niet regelt, gaat Dana nou zingen Zomernachten. Hoor, nacht of terug, verzingen, hoor, verzingen. Dana winnen! Goed. Nou ga nog met een microfoon wakker, hoor. Ja, dames en heren, je kunt naar het geloven of niet, maar mijn dochter Wendy, die heb ik altijd genoemd op radio Wendy van de Put. Mag ik nou vragen dat door dat wetske wat door dit naar boven komt wordt? Ze woont in Hasselt. Toen werd dat herkend. Maar ik kom dat door, hoor. Mijn kilometers zijn betaald. Je kunt niet geloven wat je nou gaat horen, maar toch is het krek. Wij zoeken echte non. Wendy van de Put. En wij oud zit je? 17. Dus je zit feitelijk de echte Wendy van de Put, 17 jaar. Ja. Nou komt mijn vraag. Heb je daar een bras van? Dat een echte naam Wendy van de Put is. Niet echt. En op school, bij ons je daar niet aangevallen. Ze lag er gewoon wel wat bij. Wat had je gedacht toen je de eerste keer hoorde op de radio Wendy van de Put? Ik kreeg vanuit. Dan krijg je ook van meegeet, hoor. Echte jaasberen van Groningen, alsjeblieft. De echte Wendy van de Put, ja. Moet een teert worden. Dames en heren, zitten hier. Ik krijg het niet over mijn lippen, maar ik moet het toch vragen. Zitten hier mensen, van mensen is misschien even verdreven, maar... Zit hier volk tussen dat... Gewoon even onpasselijk. Hendricks heet. Het is niet waar, het is niet waar. Kunnen
kunnen de twee rapste Hendriksen naar boven komen, hoor. Oh, 2 BF. Nog een. 2 werver en een bok. Goed. Nog een Henrik. Je hebt een groene jas aan. Geen handje, wat geen handje. Goed, ik ga heel voet staan, want ik ga er zo wijd vanaf als mogelijk is. Dus, nou moet er toch iemand iets tegen zeggen. En ik vraag, Dolfeuer, kun je mij nog horen? Ja, weet het nog? Ja, want die micro die we aan de onpasselijk hoor. Je hebt gelijk. Nou ga ik vragen aan Dirk Reinders. Van Limburg vandaag. Van die mensen iets te vragen. Ik ga me toch niet mee bezig hoor. Je moet de weg niet afkomen, ik ga me toch niet mee bezig. Hij is Dirk Reinders die persoons niet Hendricks heet hoor. Zeg voor mij, dat is niet sympathiek hè. Je hebt die mensen zelf uitgenodigd en nu je wilt er niet meer praten. Je kent ze niet. Maar wat scheelt het toch aan die mensen? Vraag aan de volk van moet komen. Vraag! Mevrouw, van waar komt u ergens? Van Paalberingen. Bah! Dat komt van zo'n uit voor een jasbeer te krijgen. Zeg mevrouw, uw naam wordt er nogal eens doorgehaald iedere week. Hoe vindt u dat? Ja, niet plezant, hè? Just te gooi. En krijgt u daar al eens reacties op? Nee, niet vol. Niet veel. Nee, ze kennen ons beter als die. De mensen kennen mij beter als die mij kent. Ja, voor mij dat is geen compliment, hè? Je vult wat volk dat is, hoor. Je vult dat, hoor. Ja, hier hebben we een echte groene. Dan een echte, weinig meer gums. Van waar komt u, meneer? Uit Waterschei, Genk. Uit Waterschei. Dat Hoe is uw bestaat me voornaam? mee. Dat is nou een Racing Genk allemaal. Dat bestaat me mee. Guido, en ik heb speciaal mijn groen jasje aangedaan, dat ze zeker zouden zien dat je in de groene bent. Dat is ook genoeg gezegd al. Dan moet je geen jas voor aan doen, hoor. Guido, zeg eens eerlijk, kan je er lachen iedere woensdag? Niet iedere woensdag, spijtig genoeg hoor ik het niet iedere woensdag. Vandaar dat ik... Misschien maar goed ook. Misschien maar goed ook, maar er zijn wel anekdotes die passend zijn, omdat mijn buurman toevallig ook van Sint-Truiden afkomstig is. Ik kan hem niet leiden. Is het een boer? Het is een boer. Een echte. Ik haag me geen. Hij heeft zich een klein beetje herschoold en dan werkt er op door CMW in ging. Maar ja. De volgende, man. Die is mega wat te groen, die man. Nog een mevrouw Hendricks, u komt van? Kouwelel bij Bachhout. Kouwelel. Moeilijk dat, hè. De lil Bokkel, dat is toch... Kort bij Kleine Brogel. Oh. Wat het vliegveld is. Dan doe je altijd tijd dat er in een afvildebureau is, hoor. Mevrouw, luistert u elke week naar Vermeij? Bijna wel, ja, bijna wel. En wat vindt u zo van zijn uitspraken? Ik moet goed opletten voor het te begrijpen, maar ik vind het wel heel goed. Vermeij, ze verstaan u niet. Ik heb mijn Hendricks ook nooit meer verstaan. Als ze die vodden uit zijn mond trekt, dan gaat het misschien een beetje beter. We worden grof, hè? We worden grof. Ja, het is tijd dat de jasbeer krijgt, dat is een voedsel. Pak die listen door me. Niet nog een kravat aan gedaan, moest toch mogelijk. Ja, maar... Voor mij, het is een kravat met groene streepjes, hè? Van waar komt u, meneer? Ik ben van Mille, Riemst. Meneer Hendricks van Mille. Bent u een fan van Vermeij? Inderdaad, en geweldig zelfs. Ik vind hem heel sympathiek en ja, ik luister graag naar die vent, ja, inderdaad. Dat kun je nog leugens vertellen, ook. Nee, die heeft hier die aardbeien zien staan waarschijnlijk. Ik sta namelijk in het onderwijs, hè. En dan heb ik de woensdag en middag vrij om naar Vermeij te luisteren. Dat 3 maanden vrij op een heel jaar, hoor. Ja. Dat is dus een schuilmeester die een Hendricks heet. Gaat u dan soms, als u zoveel vrije tijd heeft, niet de boeren of de fruitboeren wat fruit helpen plukken? Ik ga liever met mijn Montaigne naar de Hoge Venen gidsen. We zijn er waar. Ja. De Montaigne. Met de Montaigne, met de mountainbike. Ah, zo'n velo, ja. Ik heb een tracteur. Zeg voor mij, je had die mensen allemaal een cadeautje beloofd. Ja, dat is toch jasberen. Dus,
Alle Hendriksen, maar we moeten het er nog hebben op het podium in de loop van de avond. Maar de Hendriksen die hier zijn, die moeten hun pas laten zijn. Want we kennen dat. En die krijgen dan jaasberen van Vrellingen, waar, van Tuurappeltans. Ja, echte jaasberen. Dat is de Johnny Put, dat is de plaatselijke organisatieman, de culturele man. Die is gisteren nog in het programma geweest. Geef ons een applaudie voor Johnny Put. En mensen Hendriksen, daar is dan jaasberen. Je krijgt allemaal jaasberen en dan kun je direct naar thuis gaan. Geef algemene stilte als de mensen afgaan. Want je moet niet kletsen, want dan hebben wij dan de hand bij de Hendriksen. Dus bedankt voor het komen en pak maar jaasberen hoor. Maar dan door. Je moet niet op mij afkomen. Wel, dames en heren, nou we krijgen van een man die we zeker kennen van op een VTM. De man die nou komt is een zanger, bekend in heel het land. Bekend van heet tot, ik weet niet wie weet, alle man kent hem. Zowel blanken als negers. Hij is Salim Segers. En daarna niets meer. Net als een vogel uit een gouden kooi. Wat was je mooi. Goed. Het gaat er nog wat bij anders, zeg. Nou moet ik toch, heer, is mijn mannen laten zien. Moet het altijd over heb worden. Want ik ben altijd bezig van veel de facteur en Tuurappeltans en dat volk allemaal. Die zijn heer, want die wonen hier in Vrellingen. Ik vraag daarvoor een applaus voor mijn goede facteur, Phil de facteur. Zo is Phil. En ook voor mijn geboren, de fruitkweker, Tuurappeltans. Dat is mij. Tuur. Maar je kan hier het Josten eens beginnen met Phil. Phil, je zit hier de facteur in Vrellingen, hoor. Ja. Al jaren, hè? Ja. Zit hier in de schone tuur, hoor. Ja, zeg, dat is echt een braaf mensen zijn. Ja, hoor. Ja. Zijn door nou, Phil, geen mensen beer. Die je wel een groene kans hebben. Oh, voor mij. Wat vertelt je me nou? Een Vrellingen zijn geen groen mensen, dat zijn allemaal serieus mensen. Maar Phil, toch niet allemaal, hoor. Allee. Ja, maar Phil, stuk voor stuk. Ja, maar Phil, ik heb nog hier gevraagd voor wat te klappen over de mensen, hoor. Ja, wel, natuurlijk. De mensen van Vrellingen zijn allemaal goed, braaf en serieus mensen. Ja, maar Phil... Ik weet er niks aan van. Ja, maar Phil, nou verstand ik ook niet mee, zeg. Dan moeten toch mensen zijn die nou bijvoorbeeld op een envelop niet genoeg timber plakken. Timmerplakken. Zeg, wat een belsweet nou niet is toe het bedreigen. Of ze wat per se wat te weinig timmerplakken. Dat doet iedereen. Dat is de half van de bels, hè. Maar toch niet een paal van Vrellingen, hè. Ja, maar film. Pak nou een mens troot. Je moet nou niet klappen van de rest van Wellen of van Kernil of van zo. Pak nou een mens troot. Zend door nou geen mensen. Moet je zo wat kwebbelen bij kunnen krijgen, hoor. Zou niet weten wie, hè. Nee, voor mij, jong. Helemaal niet. Ja, maar Phil, pak nou, Phil. Toen het najaar was, hoor, toen heb ik ook 100 frank gelangt, hoor, voor nou eens een vraag te stellen. Mijn geboer. Wij hebben vuil het die nog gegeven bij najaar. Ja. Ik bedoel, mijn geboer aan de linkerkant, die is schoolmeester. De naam begint bij een... Aha. Van mij heb je 100 frank gekregen. Ik ben curieus of die nou niet heeft gegeven, zeg. Weet je wat dat is, even? Ja.
Als het nieuwjaar is, dan krijg je van iedereen iets. Ja, van mij geen 100 frank gekregen hoor. Maar ben ik een boer, dat ben ik steeds. Op die plek krijg je een goede straffe bok. Ja. Of een half vlees, dat hangt er van af. Ja. Ik heb zelfs een plek gehad, moet ik veel hier gehad heb. Ja. En bij uw buur, hè. Ja. Uw buur. 200 frank met een maand. Wil, goed met een toos, met een wagen, goed met een toos. Ik kan met deur klappen, goed met een toos, Wil. Je moet bij de rest vol het jaar bij Je moet heel goede camera. Je moet er niet afkomen, lastig. Dat van een facteur. Schreeuw te hard. Toch gewoon bij die de mens kan lastig maken. Wat is dit nou, wat duur appeltans met een gebeur? Dag voor mij. Ja, wat duur. Je zit feitelijk vandaag van de Hendricks zo wat sponsor hoor. Ja, zo ze dat kunnen nemen, ja. De jaasberen komen toch van hoog hoor. Ja, dat is een van mij. Die zijn van hoog, ja hoor, de jaasberen hoor. Ja. En ik heb de goed verzorgd. Echt wordt de mensen zo content zijn daarvan. Ja hoor. Maar ik heb er toch zo'n beetje, ik weet niet, er scheelt toch zo'n een. Wat is er aan de hand, Phil? De duur, Phil is voet. Phil is voet, ja. Ja. Zeg, voor mij. Ja. Die zei toch van de mannen van Hasselt van de BRT door, hè? Ja, ik ben door nou, ja, ik moet er toch een wat liggen hoor. En wel, ik weet niet, maar met een geboer, hè? Ja. Doe ik het toch over, hoor, als geboer Hendricks moet je altijd van koud, hè? Ja. Oh. Eet je nog jaasberen die moeten gaan plukken, Jan? Een pak. Ja hoor. Maar zit heel volk dat wil komen plukken bij Tuur hoor. Wie wil er nog komen plukken bij Tuur? Die heeft nog jaasberen staan. Niet allemaal gelijk, hè? 70 frank per uur, dat betaalt je toch hoor. Dan zal het zich maar zelf plukken. Toch? Ja, pluk ze maar zelf. Zeg maar, die Hendricks, ik ben nou een goede klant hoor. Ja, ik kom mijn appelen kopen en peren en jaasberen, maar je kunt me toch niet weersmaken dat die Hendricks ook een klant is. Voor wat ze daar geen klant zijn? Weer? Dat is zelfs een hele goede klant. Weer een goede klant. Luister, voor mij, laat eens een kat nemen en geen poes, hè? Nee. Ah, voilà. Ze hebben me gevraagd in Hasselt voor dat spelen te sponsoren, hè? Ja. En wel, ik heb dat gedaan. Ja. En onze kameraad, of onze kameraad, die groene Hendricks. Ja, die groene tis, ja. Die man, spijtig genoeg, ik kan nou niet heersen. Die zit in Spaalbeek op een Vermeulenvis. Ah. Dat had hij me verteld. Ja. Ja, dat gebeurt, hè. Ja. En wel, die man, die heeft me ook jaasberen gevraagd. Dat is niet waar. Voor op dat Vermeulenvis. Toch niet meer als ik altijd vroeg. Dames, die mannen van Hasselt van de BRT, hè, die hebben me jaasberen gevraagd van mijn duimpaan toe. Ja. Van die Regina's en wat retten en van die ellende. Ja, ik wel. Tuur, hè. Hendricks, die groene Hendricks. Ja. En wel, die heeft mij jongste klas El Santas gevraagd. 150 kilo alsjeblieft voor op dat familiefest toe. Dat is iets anders als meneer Van de Put, hè. Goed voettuurtje, is dat nog al zo de groene dan verhalen. Goed maar goed, ik heb hier ook niks. Dat is toch een schande. Vroeger jij veel aan tuur kunnen die heb ik nog zo wat maken op de scène hoor. Dat is ook de laatste keer dat je man een gezin had, sir. Maar goed, we gaan weer zingen en ik vraag door voor speciaal uw Hatijnse voor een mensje dat door als dit bij de gele trui aan wordt. Dat is bekend Tour de France. Ik vraag uw Hatijnse en uw applaus voor de vedette Mieke. Elke klok in ons huis stopte plots een kwart voor 8. Want toen heb je mij gezegd, ik blijf niet meer hier vannacht. Ik verloor mijn verstand, leefde dagen als een klant. Maar al mijn vrienden zeggen mij, je bent nu vrij.
goed. Mieke, verstaat je mij feitelijk goed? Als ik heel goed volg, wel ja. Ja, ik zal hem wel letter klappen hoor. Uw sigaret. Ja, het brand zit bekend zijn brand hoor, ja. Ik zal HBN klappen hoor, dan verstaat je mij. Ja, jij hebt vroeger gezongen. Als ik mij dan nog goed rappeleer, niet waar? Hoor. Toen was jij 10 jaar oud hoor. Bij vader Abrahams hoor. Wat rappeleert jij u nog van die tijd? Alles eigenlijk, hè. Het was het begin, het was een droom om te gaan zingen. En die werd eigenlijk waar toen ik op mijn 13 jaar ongeveer Pierre Kartner tegenkwam. Dus dan gingen eigenlijk alle deuren open en ik vind het nog steeds heel fijn dat het gebeurd is. Ik heb er geen moment spijt van. En jij hebt zo'n carrière gemaakt die u dan tot in verhoudingen gebracht heeft, nietwaar? Ze moet dat toch maar gedaan krijgen hoor. Als ik een van 10 jaar weet het, nu zijn het 12 of hoe oud? Morgen 13. Morgen 13 jaar, dat is overal gegroeid geloof ik, ja. Dat is een vertrouwen hoor. Die dat toch horen, die zien dat toch niet. Nu gaat je voor ons een tweede nummer zingen hoor. Wat is de titel van die tweede nummer? Neem me in je armen. Goed gedaan, dat is een goed gedaan. Ik laat u los op het volk hoor. Alsjeblieft Mieke, neem me in een armen, ja. Of dat Pieringen. Ja, wat dat bestaat hier. Ik vraag u een speciale tijd en je moet me ze nog aanklappen voor de grote ster van Borgloon. Ja, wat ja. Ja, kom maar leuk met de man. Kom hier. Ja, wat doe je? Ja, je zit de man van de Tonnenborgloon hoor. Ja hoor. Zo is het hoor. Ik ga nog loslaten hier op Vrollingen. Want in Borgloon zit je bekend, maar hier moet je doen hoor. Voor mij? Ja. Heb je de mensen gezegd dat dat geen zeekton is? Daar heb ik niet van geklapt, nee. Zal ik het een beetje uitleg geven? Dat is een bierton. Ja hoor. En een leeg. Of dat je dacht tot in mijn knaaien in bier stond. Ik ken ze niet knaaien, hij zijn ze knieën. Ja hoor. Ik ga nog loslaten op het volk hoor. Op het volk, ja, veel meer. Hier komt, ja wat ja, had ik vast. Je moet wel ja zeggen, veel meer. Maar alleen, veel meer. Goed, de een en de ander moet je heen. Blijf hier. Je kunt niet bijleren of moet je even gewoon. Ik zal even wachten. Dan wacht ik even. Ja, van mijn kleine heb ik juist gezegd. Maar zeg tegen die groene Hendricks dat er ook een smiekum voor mij.
naar die tong. Bedoel, naar die zitting dan. Zeg dat er nooit de paus komt, dan moet er voor niks in. Tenzij Jim 2 kaarten kop. Voor mij, ik ben een strooplekker. En daar zullen wel allemaal bokkenrijders zijn, nee, hè. Bij hen doen geit, zeg. Ja. Zit er nog al in te gezitten? Voor mij, kent je die van dat vrouwke bij dat geit? Nee, die ken ik niet. En wel, dat geit was, ik geloof Ritsig is dat, hè. Ja, Ritsig, ja, die waren wel Ritsig, hoor. Die moest naar de bok gaan, hè. Ja. Maar, ze wist de baan niet goed. Nee, hij was in Kotshoven. Ah, door, ja. Kotshoven. Ja, door. En ze vroeg de baan aan een manneke. Meneer Jouw, zegt ze, moet ik mijn geit laten vol gaan? Ja, ja. En die jongen, die ging naar het geitje en dan liet dat stadje omhoog. En met dan onder tweede kuutje zeiden. Goed, ja, goed. Ja. Maar, ik heb je nog de een en de ander. Ja, Of en dan zo ben je- allemaal losse Ja, ja. gedachten zo. Hè, Ja, zo ben ik. bril niet bij, of waar, ja. Een bril van dun, waar je Ik er heb nog in zit. voor mij Ja. over toer ben ik met mijn hond aan het wandelen, hè. Ja, over een hond ben je ook zeker, maar ja, goed voor de vat. Ik zet toen zo in, zo'n beetje schuins weg. Hé, ze hebben er verder aan het wandelen. Ik zeg, meneer, dat is geen werk, dat is een echte ratshond, zeg. Jo, maar zet er, ik heb het niet tegenover. Jij verstaat het niet, ja. Maar goed, dit maar wat. Dus ovenschoon en loon ook nog, hè. En, veel meer. Ja. Ik heb ook zo'n geboren, je moet niet klagen, zo. Ja, die was vroeger rood, nou is er grijs, maar bleef even groeien. Ja, je verstaat dat misschien niet. Ja, maar ik verstand dat, ja. Ovenschoon, voor mij, ovenschoon. Niet een leuke plaats, hè, ja. Het plezierige aan zo'n tonrijden voor mij, dat weten de mensen misschien niet, hè. Maar als hij vlak voor de verkiezingen vindt, dan is dat goddelijk, hè. Ja, hoor. Bij veel politiekers in de zaal, hè. Hoe dikker ze hun naam horen, hoe dikker dan een nakjong. Ja, hoor. En hoe mensen trakteren. Ja, hoor. Ja, hoor. Ja, dat deed je. Dat zal wel. Trakteren. Ja. Bokkentetten. Hij zit daar jong, ja. Hij zit daar jong. Je moet dat niet meer zeggen van dit bokken, dat moet je zeggen. Ja, maar bokkentetten, dat is iets heel anders, hè. Ja. Dat is, doe, hij moet de lamp branden. Ja, dat we willen Ik heb weten. de minister van wel zeggen straks dat in Vrollingen allemaal braaf mensen worden. Ja, je kon niks anders zeggen, hoor. Ja, hoor. Maar ik vroeger tos kom, ik ben blauw ook en met een pit geschud. Zijn pa is in Vrollingen geweest. Ik denk dat je vandaag niet getoord zou houden, hè. Om even mijn centen nog maar niet te klappen. Ja. Hij houdt niet meer. Ja, voor mij. Ja, zo. En nou dan we vanochtend een bokkerij schepen. En dat kan goed fluiten. Ja, elke schepen fluit wat er gebek is, zei Veert ons. Ja, hoor. Ja, hoor. Ik heb ze, maar ja, als je van over praat, toen. Oh, wat Veel mij voor de futs is gevallen. Nou, leuk, die nog op voor de hoor, moet ik opletten. Ik rook de vroeger ook veel meer, maar Ja. ik hoesde met een geboer uit zijn ijsmuts, hè. Je rookt niet meer, nee. Ik rook niet meer, nee. Je moet iets sloten worden. Ik ben nog mijn eigen tonnen kwikken, zie je het niet? Ja, ik zie dat, ja. Vakantsvol, ja. Veel mij, kent je een huisdier? Ja, hoor. Wacht toch. Een huisdier met 10 lettergrepen. Nee, 10 klinkers in zijn naam. 10 klinkers. Een huisdier met 10 kleintjes, wacht, een chameleon. Nee, dat is niet genoeg. Een dromedaris. Nee, klinkers, geen Ik lettergrepen. weet het niet, nee. Een hond. Nee, verstand ik niet. Zal het ons zeggen. Ja. Een hond.
nooit met een frank gevallen. Ah. Dan ben je voor te lachen wij vertellen. Goed zo. Verder mij. Gewoon kot maken, want ik ga net toch niet per uur betalen. Nee. Maar, het is bij een kot lang zwingt. Lang zwingt? Ik nuig. Dan gewoon voor bokken tetten. Goed zo. Dat was het dan. Goed, maar zit zo. Ja. Van loont dat hij als het gekomen hoor. Ik zie het BTW-nummer. Nee, dat heb ik nog niet, nee. Ja. Alles zo getrengeld, maar alleen. Ja, dat doen wij hier niet hoor. Goed reis terug naar Bergloen hoor. Dames en heren, nou, John Watjo krijgen we nou het tweede en het laatste optreden van Dana Winner. En vermits ze voetgiet, zingt ze Adios. Kom maar op, bekend. Ze zingen het Italiaans Adios. Schön broek aan. Zoals een onweer in de tropen, zoals een plotselige hagelbui, is onze liefde uitgebroken en iedereen stond erbij. Goed, dan wordt Dana Winner. Goed gekleed van het broek niet gesproken worden. Nou, we gaan voor. We hebben al een artiest gekregen uit Bergloenborg. Nou, het reinig tegen de klok heen wordt. En daar zit aan Tongeren. Ik vraag heer uw applaus voor de vedette van Tongeren, Annie Peters. Kom naar boven, meteen. Ja. Kom hier staan. Het regelt nog niet, kom hier staan. Er nog een maand van Tongeren bij je. Oh nee. Je goed dat je ook iets zeggen, maar voor het zover is, Annie, moet ik je toch iets vragen. Wat is daar aan de hand bij de basiliek van Tongeren, hoor? Daar kon je met laagte, met een Tongeren laagte, dat doe absoluut niet mee, hè. Dat toen is me toch beginnen te waggelen, hè. En dat is in ferm schuren, hè. Maar ik heb een papiertje mee, want ik ken het niet van buiten, hè. Als het woon, hè. Daar hebben we inderdaad 100 jaar aan gewerkt. En dat heeft een hoogte van 65 meter. Dat de bovenkant, 65 meter, ja. Dat is de basiliek van Tongeren. Zo hoog. Dat is hoger dan dat Tomium, geloof ik, hoor. Ja. 18.000 ton steen steken erin. En dan worden er sommigen zeggen, hè, dat het een politieke stunt is, hè. Vergeet het maar. Want inderdaad stond wij met de Harmoniestrijd voor Vrijheid in 76 op de Prinsenfeesten, hè. En toen is de police putsies onze burgemeester Jean Frier inderdaad komen halen. Want daar 2 engelen worden gewoon bovenop stonden, hè. Daar een fluit was afgevallen. Ja, als ik dan een teuren word, begon ik ook te waggelen, hè. Maar nou moet ik er toch iets vragen, hoor. Nou, je hier toch staat, hoor. De basiliek, dat kun je vergeten. Nou, aan Björks, dat volgt het maar mee aan het woord. Weinig te waggelen. Ja, dat is al lang aan het waggelen, maar dat kan nooit, ja, hoor. Ja, nou moet ik zeggen, Hanny, als je zo kijkt wordt nooit op tv, dan zit je zo door in Palestina. Daar zitten ze in tenten. Is dat nou geen oplossing voor die mensen van Tongeren, als dat toch allemaal begint te waggelen, hoor? Dat denk buiten Tongeren in tenten gaan zitten, hoor. Ja, dan kunnen ze nog van tijd de blinden afkomen, hè. Maar waterzuigel ook niet gewoon kiek. Want toen heet dat gelijk ergens gewoon mulken, hè. En toen beginnen de schalen ook vanaf te vallen. Dus van de blind in tenten en niet water. Goed, ja, goed. Dus we weten, je hebt pips. Oh. Ik verstond dat je pips hebt en Tongeren, hoor. Ze kunnen allebei daar krijgen, hoor. Kom dan heen, Vrollingen zitten eerst nog goed loog, hoor. Maar we gaan nou ook te zingen, want je zingt ook, hoor, hits en Tongeren. We gaan eens horen wat dat is. Annie Peters zingt vroeg Hallo, hallo. Ja, alle passagiers even luisteren. Hier volgt de mededeling.
Ja, ik ga gewoon met een heel 15 jaar hoor. Maar niet tot van nog eens wakkelen wordt. Nou, we komen. De vedette van Alke wordt nog eens even doorgewist naar de Rijnveron. Kots over, er zit niks en naar de Rijnverweerderaan. En dan komen we van Alke. Ik vraag even Atheense voor de groep. Bekend, weet en zeert de Marlets. Barry! Barry, doe de deur eens even open! Van waar komt jij, jong? Het is 5 uur in de morgen. Marieke, doe open en laat me erin. Mijn neus gaat al lopen. Niet zat weer aan, niet zat weer aan. René, zit je nou van Alke of zit je dat nou niet? Eigenlijk voor mij ben ik een hesselier. Maar ik woon al jaren in Alke. Ik kan niet vertellen wie je veel, want dat moet allemaal niet weten hoor. Dus je zegt feitelijk een politieke vluchteling? Ik heb me geen gekookt hoor. Ja hoor. Je zei het, wij ze dat zeggen, geïntegreerd. Zo zou je het kunnen nu meer hoor. En dat is toch veel gemakkelijker op een boord te zitten als door dat stadsvolk, daar moet ik niks van hebben hoor. Het is toch gemakkelijker op een boord te zitten hoor. Veel gemakkelijker hoor, want je moet geen peren kopen, je moet geen appelen kopen, je moet geen kjozen kopen en zelfs geen jaasberen. Hoor je kunt ze allemaal gewoon plukken. Hè. Je kunt ze gewoon plukken. Ik ga nog nooit te zingen, want je komt vandaag nog zingen hoor. En voor dat regelt moeten we hier toch gedaan hebben hoor. Het begint te regelen om 10:09, dat zo besteld wordt. Was nou de volgende nummer ook deze goed zingen? Ik dacht dat hij is, we zijn er bij voet. Dat is goed. Goed, goed. We zijn er bij voet. Dames en heren, je zit hier, we hebben schoon serveuzen gevraagd vandaag. Dames en heren, natuurlijk heb ik gedacht, ik moet een politieke man vragen. Ik heb gebeld naar het parlement. Ik zei door, kreeg toch een telefoon, de Hane. Zeg de Hane. Zeg, het je een van de 16 kijkers die kunnen langskomen. Ja, iedere haan heeft 16 kijkers hoor. Ja, zeg, dat gaat niet, we zullen vergaren. Ik zeg, aan Willy Klaas kan die niet komen. Nee, dan zit hem die zo'n buitenland. Zeg, wat doet hij daar? Die is op Briantin komen, zeg. Kijk, achtermans, die kost niet dat hij geraken, want die wil geen weeg meer aanleggen hoor. Die man kost hij niet geraken. En minister Souwens, die zei, ik kom alleen als ik de verkeerspalen geel en zwart kan varen. Ik zeg, ja, hier is dit gelegen. Dan blijf ik tof zijn. Daarvoor heb ik naar andere partijen moeten gaan. Ik bel Patrick de Waal. Ik zeg, meneer minister, kon je langskomen? Ja, maar ik ben geen minister meer. Ik zeg, pardon, ja, ik kan het allemaal niet volgen hoor. Ik wist niet dat die maand eruit loog, maar ja. Die is de ministervoet en de basiliek begint dan een te vallen. Maar ja goed, zo gaat dat. Dan heb ik me tot een andere partij moeten richten en daar zei de voorzitter, ik kom direct. En daar vraag ik nou hoe gaat ze voor Jean-Pierre van den Ossen.
Dag, Jean-Pierre. Maar dat is toch God geklaagd? Ik ben hier 5 keer met mijn Ferrari voorbij gereden. Hier dat ik dat gat hier gevonden heb. En dat materiaal van die BRT, dat trekt op geen kloten. Maar ja, dat valt hier in elkaar. Maar ja, we zijn nog niet failliet, hoor. Het is hier zelf. Zo is het, hoor. Zo is het. Kan er hier misschien een keer een tolk op dat podium komen? Ik verstand u ook. Dat klein opdonderken hier. Ze hebben mij gevraagd om te vragen naar de meneer van de Put. Zei jij dat? Ja, hoor. Is dit hem? Ik had gedacht dat je groter was. Zei zeker dat je niet in de Put noemt. Ja, je kent me niet, hoor. Ja, ik heb ook nog nooit niet vaas gezegd, hoor. Zou nog altijd een godgeklaagde beerputworm van een tolk willen hebben, die dat gewoel van die een idioot kan vertalen naar School-West-Vlaams. Nog een Weet jij dat er hier zelfs geen parking is voor mijn Ferrari? Ik heb altijd gedacht dat er maar één was in dat land die dat kon schrijven. Ben ik. Maar staan er daar een paar met zo'n camionet. Een witte camionet met een oranje streep. En die hebben ook geschreven. Ja hoor, dan moet je direct betalen, hoor. Dat is geen probleem. Met geen dat jij mee betaald hebt om naar hier te komen, kan er nog 5 keer mijn Ferrari gaan zetten. Ja, alsjeblieft, hoor. En Jean-Pierre, wat nieuws voor de rest? Je moet toch zoiets vragen van dat ik er wel aan tegen hoor. Je hebt het nieuws zelf zeker niet kunnen horen als je probeerde nu een tracteur hier te parkeren. Ja. Je moet een autoradio kopen voor dat machine. Er staan er tegenwoordig al die ze tot hier verkopen. Met 2 knopjes aan. Een linker en een rechter. Dan zijn alle politieke partijen contact. Goed, Jean-Pierre. Is er nog iets aan toe te voegen? Ik zou het niet weten, jij met uw onnozele facteur altijd. Je moet het dan hem maar een keer vragen. Goed, ik bedank dat je gekomen bent. Ik hoop dat uw Ferrari niet vast geparkeerd staat. Daar hebben die 2 vriendelijke meneer erachter wel voor gezorgd met hun kipie. Anders vragen we die van Tongeren voor een auto op te heffen en voor een voet te zetten. Maar... Dan zal daar geen probleem zijn met die waggelende affaires. Nee. Goed, Jean-Pierre. Wat zijn de volgende plannen in het parlement? Dwars liggen. Ik heb al gezegd dat ik een nieuwe zetel bij wil. Ik heb er 2 nodig om op te gaan liggen. Maar ik ben van plan om een verdikkingskuur te volgen. Ik heb al gezegd dat ik samen met Jean-Luc een zetel ga pakken. Dan hebben we een hele rij. Je kent die man, Jean-Luc de Haan. Jazeker. Nog maar 1 kieker rond en heel dat gebouw. Je hebt je toch niet leren kennen bij de coiffeur, zeker, nee? Nee. Dat was Louis Tabak. Ja, van toebak gesproken met sigaretten zo. Hoor. Al die socialisten zijn hetzelfde. Ja hoor. Willy Klaas, Tabak, ze hebben allemaal vette gaar. Alleen ik niet, maar ik ben ook geen socialist. Goed, ik bedank u dat hij gekomen bent. Ik hoop dat je voet geraakt, Jean-Pierre, en ik hoop dat je genoeg petrol hebt voor aan de leegte van Koolshoven te geraken. Hoor. Bedankt voor gekomen te zijn, hoor. Het was graag gedaan. Het is toch dat de mensen daar een beetje uit de weg gaan, maar ik kan anders niet buiten geraken. Goed, merci Jean-Pierre van Rossum. Knap weg. Ja, weet je, zitten grote politieke figuren verkrijgen ze toch maar heen, hoor. Nou, dan ga ik hier het woord geven en de stem aan de zanger die al gezin hebben zijn tweede optreden. Herkumpem Salim Segers.
eens resoneren. Je hebt zo'n schoon ketting aan. Het is een familiestuk. Oh, nou ga ik iets vragen. Je hebt opgetreden in Noord-Afrika. Dat weet je allemaal nog. Daar had je veel succes, Masalim. Had je daar zoveel succes als in Groningen? Ik had één geluk, ze verstonden me daar niet. Nee, zo'n succes hadden we daar niet, echt niet. Ja, maar jij verstond voor ook niet, hè? Hoeveel jaar staat je nou al op de planken? Op de planken, op de bühne bedoel je? Op de bonen, ja. Je moet niet op mijn bonen komen staan, hoor. Je moet hier op de planken komen staan. 21 jaar als onder de naam Salem Segers. Daarvoor heb ik nog eens 6 jaar gezongen onder een andere naam Joke, maar dat was meisjesnaam. Daar ben ik mee gestopt. En toen heb je nog een rassen gehad en... Ja, maar zo gaat dat maar, zo gaat dat. Ja, madame, wat is dan de volgende nummer? Die het je goed brengen. Verboden liefde. Godverdomme! Verbod, dat mogen die in Groningen, zeg. Zitten hier ook meisjes in Vrolingen? Ja, metsjes en wevers hebben van halen, hoor. Want die dochter van jou, mogen we die eens zien? Waarom niet? Ja, die is toch hier boven al geweest, Salim? Want ik ben ook nog alleen en ik dacht dat was misschien een goede formule. Ja! Wat heb je in te brengen? En een bok en een berg heet. Dan is het in dat geval verboden liefde. Niet over, niet over, niet over. Niet over, niet over, niet over. Ik tel de dagen tot ik weer bij jou kan zijn. Discreet en verborgen ontmoeten we elkaar in het geheim. Want het brandende vuur van het eerste uur gaat niet over, niet over. Verboden liefde, verboden naam, gestolen uren op een afspraak die niet maakte. Verboden naam, gestolen uren op een afspraak die niet maakte. Verboden liefde, verboden naam, gedwongen afscheid, omdat niemand wou. Niet over, niet over, niet over. Niet over, niet over. Dank u, Schaling. Na 21 jaar is hem eindelijk in Groningen komen optreden. Maar na wachten van de mee 21 jaar vroeg hij op na te zingen wordt. Maar volgend jaar plukte hij dus, kunt er wel hij op na zingen wordt. Ja, we zijn hier dus een reis bezig rond de wereld hoor. We zijn een loon geweest. We zijn een toer geweest. In Katshoven, daar zit niks hoor. We hebben de maarlidschap van Alke. En nou komt de hoofdstad. Ik heb hier over het Hasselt gevraagd, Karl Madam. Die van Hasselt hebben allemaal een dikke naak, maar kan ze niet rieken nog niet in hoor. Ze moet bij dat volk niet afkomen, nee. Die zegt zo dat ze maar tot Groningen komen. Ik vroeg een mens naar boven dat in naam van de Hesseleren heer kan klappen. Uw applaus voor Rosa Vervoort.
Goeiedag, madame. Voor mij, wat had je zeggen? Dat je een dikke nak hebt. Je hebt een dikke nak, joh. Ze moet heel groen beginnen hoor, madame. Ik ben niet groen. Je is het groen. Van mij komt je tjus in Hassel. Ik ben een echte asseloos. Een echte asseloos. Van mij van rond de kerk of van mij? Van een links, maar dat is ook asselt. Ja hoor, en je staat al heel lang in een kemeetje gelovig hoor. Ja jong, ik ben al 70 jaar en ik speel nog altijd kemeetje. Als de pa zit altijd thuis, hij is 's morgens opstaat, zij al kemeetje aan het spelen. En wat is zo het liefste wat je doet op een planken? Alles. Als maar op een planken staan, zelf doe wat. En nou staat je er toch op hoor. Nou staan er langs in een boer. En ik sta niet langs een kaak madame hoor. Ja, dat gaat niet goed gaan gelukkig hoor. Maar hij het gezegd hè, ik vind het toch sympathiek hè. Want ik heb kompassen betoeg hè. Bij Gilles Faragit weer van die Hendricks. Door kost je wel eens geleden hebben madame. Zo'n groene tis hoor. Ik weet niet wat er gebeurt dat je hebt, maar het is zo'n groene tis, dat is niet te geloven hoor. Eerst nog allemaal heer, humpes. Het heeft zijn gezicht nog niet hoort te zien. Ja, zeg, ik ga hier op de radio hè, dat hij bij de pastoor een vergadering had. Want moest ze mij geweest zijn hè, dan word ik niet gekomen. Ik heb nog sympathie voor u, moet ik zeggen. Zo kaal zijn en toch zo... En toch zo verstandig hoor. Dat had ik nou nooit in een hersenen gezin hoor. Dat is goed dan, dat een boer dat ook ziet. Ja, want je weet, als de Duits weer komt, eet de burger van dun hoor. Dat is waar. Daar had je gelijk hè. Want ik meen dat mijn paus nog kan van 40, 45 hoor. Toen ze hij nog jouw bij komen halen hoor. En boter, en spek en eier. Ja, dat komt je vandaag ook halen hoor. Nee, ik moet geen spek en eier naar Mariette van de Tour, voor mijn cholesterol. Je stoort op regime. Nee, half en half. Mijn pintje neem ik nog wel. En mijn borrelken ook. Maar eer een spek moet ik niet meer eten. Dat is niet goed voor mijn boek. Je zit feitelijk een zwarte fles met dan maar zo hoor. Zeg, maar ik heb nu nog niks gedronken en je hebt al de hele tijd gedronken. Dan ben ik geen zate fles. Ja, maar ja, je moet helemaal zo staan, dat we ons je wel zijn van eigenlijk van hoor. Maar nou, ik geloof dat je ook voor ons iets gaat zingen hoor. Ja, ik zal niet anders kunnen. Het is echt wel dat een kak madame zijn, maar ik wil toch iets zingen. Goed, ik gevraag een applaudie voor Rosa Vervoort, eerst door een microfoon. Ze goed zeggen, wat goedjes zingen? Van een vreuzenvreu. Wat dat? Van een vreuzenvreu. Dus een vrommes is een vrommes. Rosa Vervoort. Een vreu is een vreu en een man is een mens. Zij wordt zijn prinses en je wordt een prins. Dames en heren, nou krijgen we op de naam Mieke. Ja, dat kunnen we omdat we op goed weer blijven. Mieke. Maar zit er een paar jaar, niet te rap, niet te rap, niet te rap. Het is nog niet donker. En we hebben altijd al een lief voor haar te doen hoor. Mieke komt nog wat zingen hoor. En die zingt en de nummer ook, dat ze ook gans van buitenkind. Want je moet het toch maar doen. Hij komen staan in Vrollingen en dan te zingen hoor. Het is toch voor de poten te zakken hoor. Maar Mieke die kent het hele gans van buiten. Hij komt hier een nummer ook. Om je hart te voelen slaan. Dat gaat kloppen zeg, dat gaat kloppen. Mieke!
heb ik geleerd van de stadsmadam van de Jus. Dames en heren, ik moet hier toch nog tussendoor alle mensen bedanken die dat hier hebben mogelijk gemaakt. Want het is een heel organisatie. Voor hier uit de fruitboom te hagen. Voor door de baan af te sluiten. Voor te zorgen dat het niet regelt. Voor te zorgen dat we stroom hebben. Het is een hele organisatie. En daarvoor wil ik hier bedanken de gemeente Welle. De gemeente Kotshoven. De politie en de gendarmen. Van Welle en van Kotshoven. De fruitveiling, de Belgische fruitveiling van Centrum. Want er zijn nog jouwers bij. Het is niet alleen van Tuur Appeltans dat ze komen, zeg. De brouwerij van Halleke Maas. Drinkcenter Gladij, dat is in Vrollingen. De Vrije Radio Welle, de VRW. De Stokerij Smeets. Puur Bluis, dat is een collega van mij die net een tracteur hier moeten zetten. Moet die man zijn af nog betalen. Ja. Voor mij Haling de Slager. Want toch ben ik beginnen honger, zo. Maar ja, ik raak dan niet. En dan, we hebben al Johnny Put bedankt, dan vroeg ik toch een speciaal applaus voor de mannen van de techniek, zowel door Chris die daar zit, als die mannen die hier in een camion zitten, in een concentratiekamer. Geef eens een applaus voor al die mensen. Nou, we gaan verder, want we hebben dat Jut al van Rossum hier gehad en ik heb direct al reclamaties gekregen uit Brussel. In zaken de veiligheid. Ik kreeg dan een scherpe telefoon van Binnenlandse Zaken. Die zeggen, wat is dat wel aan een Vrollingen? Is stond door hekkers. Zijn door hond. Ik zei, nee, dat is geen hond. Stut door ik compartiment, stadsvolk, ik compartiment, boeren. Ik zeg, nee, dat is allemaal niet gedaan. Voor al die redenen kregen we hier persoonlijk de minister van Binnenlandse Zaken, Louis Tobak. Dag Louis, meneer minister. Je bent toch de echte, ja? Het kan zijn dat u mij inderdaad voor een valse zaak kunnen verslijten, maar ik zal daar gauw iets aan doen, ja. Nou zit je de echte, maar staat maar recht aan de zin ook niet te goed. En Louis, wat not? Wel, ik moet zeggen, ik had me eigenlijk eerst vergist toen ik naar hier kwam. Ik dacht dat ik naar Vromingen moest komen. En toen ik de mensen hier zag, dacht ik dat ik juist zat, want iedereen is hier inderdaad zeer vroom, ja. Alleen ontbreekt hier een kerk. Ho Louis, ho, als je door de straat afgoed wordt. Als je goed zit van hier wordt, door zit de kerk van Vrollingen, die moet nog geschilderd worden. Het is een klein kerk, maar zo wakkelt niet. Dat is nogal pecuur hoor. Inderdaad, ja, maar ik kan het altijd zeer positief vinden wanneer de kerk niet al te zeer opvalt en ze gewoon ergens in het midden blijft staan, ja. Trouwens, ik moet zeggen, als we het nu toch over de kerk hebben, het doet mij plezier dat mijn goede vriend Bosmans, de broer van Phil, een goede vriend van mij, geen partijgenoot, maar goed, dat hij hier ook weer staat. Altijd zeer mooi in kostuum, hebben we daar juist gezien. Ik moet zeggen, ik hou van mensen die altijd in een mooi kostuum staan. Dat is bij mij ook zo, ja. Ja. Bij u ook, zie ik. Ja, ik heb een pet aan, ja. Ik heb normaal altijd een kravat aan, maar die heeft u thuis gelaten. Nee, die ligt nog op een tracteur. Ja. En wat nou, Louis? Wat komt je nou als je het huis u zit, het is toch allemaal in orde hoor? Ja, wel, er is natuurlijk één probleem. We hebben geconstateerd dat er in dit dorp hier sedert pas nog maar een jaar ongeveer een ware haard van kleine criminaliteit is ontstaan. Oh. Er is één centrum in dit dorp waar wij constateren dat er gebekvecht wordt, geruzied en wij gaan daar moeten ingrijpen. Ja, daar gaan we gevechten hoor. Ja. Dat doen we hier nog eens, ja. Nee, ik had meer de indruk dat het iets was met een collega van een andere partij. Ik geloof dat zelfs ene meneer Van de Put daarbij betrokken is. Ja? Ja. Vermeer Van de Put? Ja.
Waar heb ik ook misdaan, Louis? Bent u firma van de Put? Ja. Ja, wel, ik heb niet voor niets mijn rijkswachters meegebracht natuurlijk. Oh. Het probleem is dat u blijkbaar ruzie schopt met een van uw buurmannen. Ja. Die mensen is ook bekend. Ja, zeker. Het is nogal iemand van een groene kant nogal. Ja, een tristige hennozer, meneer de minister. Ik weet niet hoeveel tristige henno's er in het parlement zitten. Ook veel, met gedag. Maar dat is de tristigste hennozer. We hebben natuurlijk ook geconstateerd dat men in Vrolingen ja. De belastingbrieven niet goed invult. Oh. En daarom hebben wij besloten om iedereen van dit dorp terug naar school te sturen. Oh. Ik denk dat dat voor u wel geen probleem zal zijn. Nee, we hebben eigenlijk geen school, dus dat is geen... Ja, maar je kan altijd privéles gaan volgen bij die schoolmeester van u. Toch niet bij de Groene. Ze gooit mij toch niet naar de Groene Hendricks kijken, meneer de minister. Ja, dat is toch de gemakkelijkste oplossing, dacht ik. Nou begint je ook al groen te worden. Ik dacht dat je een rode was, maar ja. In alle geval, je wilt zeggen dat men een belastingsbrief niet goed invult. Nee, volgens mij gebruikt u nogal veel de kleur zwart en dat klopt niet, ja. Ja, maar hoort eens hier hoor. Als we in fruit zitten hoor. Je kunt toch niet ieder kjas gaan aangeven hoor. Ieder jaasbeert, af en toe zeg ik, daar is ze vervoerd worden. Ja, ik geloof dat mijn combi er straks vol zal zitten. Zijn er nog mensen zoals u? Ja, tuur hoor. Tuur appeltans, als er in is die een zwart door de stuur. Zeg altijd zo'n tuur en zwart, Hendricks en groen. Dat zeg ik altijd hoor. Ja. Ik hou het liever op rood, ja. Ja, dat dacht ik al. Het is een kleur van aardbeien, is een mooie kleur. Ja. Moet je er hebben, meneer de minister? Zal ook wel jaasberen geven hoor. Ja, ik laat mij natuurlijk niet omkopen, ja. Oh. Ik zal u eventjes helpen. Je loert ik niet omkopen, maar pak ze toch maar aan. Ik zal ze aan Frank van den Broeke geven, die moet nog groeien. Ja, dat is ook een jaasbeer van zijn eigen hoor. Ja. In alle gevallen, wie? Heb je nog iets te zeggen tegen de bevolking? Nee. Je begint verstand te krijgen. Gezond verstand. In alle gevallen, wie? Merci. Dat is graag gedaan, meneer Hendricks. Godverdomme dan. Louis Tabak! De minister van mijn klaak, maar ja, goed. Dat is een van de wel uit. Zijn er nog mensen, of ik moet zeggen, peuren, die Hendricks heten? Zijn er nog Hendricks? Stik eens een peu de moe. Godverdomme, door is dit in en door. Kunnen er nog één tegen Hendricks, laten zeggen, 2 naar boven komen? 2 Hendriksen. Kom eens nog hier, de 2, niet dezelfde hoor. Kijk, daar vrouwen ze alle kleuren aan. Je dacht dat verkleurentelevisie was hoor. Doe, wat kost er een testbeeld op scherm zetten hoor. Kom hier staan, Ik zal dan toch maar even nog klappen. Madame, van me komt je? Een kleine brogel. Kleine breugel, potverdomme, wel lang het je gereden. Wanneer zijn vertrokken, gisteren? Het uur gereden. En voor wat dat je tot heen gekomen in Vrolingen? Op u te zien. En nou heb je mij gezien. Ja. Je valt best mee. Ja, dat kan ik natuurlijk van uw familie niet zeggen, hè. Ik heb niks tegen ook, sir, maar ik zeg altijd zo, zolang ze een kleine breugel kan zitten, heb ik er niks op tegen, hoor. Zijn er gebeuren content genoeg? Ik hoop het toch. Ja, want je klapt er niet bij, waarschijnlijk, hè. Jawel. Het is goed gebeuren. En madame van Mukkumtje? Ook van kleine breugel. Ook al, ken je madame? Dat is mijn zuster. Nog het zin dan een tweeling.
En woon je langs heen of wat? Nee. Zelfs dat adres? Nee. Ik woon in een teutenland. En de teuter? Nee, dat weet ik ook niet. En je gaat pas bij, ja. Want je moet even een pas laten zien voor jou als beren te krijgen hoor. Nee, maar hoe kom je een overpelt? Je hebt dus met toe op een radio gehad, een overpelt weten ze niet hoe dat daar ligt. Wist je hoe Vrollingen loog? Nee. We hebben op een landkaart gekeken en daar stond dat niet op. Nou, ik dacht, we zetten het er niet op, dan vinden ze het ook niet hoor. In alle geval, madame, je kunt hier nou in de fruitstreek alle 2 jaasberen krijgen. Eentje veel jaasberen. Ja, alle dagen bijna. Krijg je er zoveel voor niks? Nee, ik heb ze zelf. Je kweekt ze zelf? Ja. In kleine breugel? Jazeker, waarom niet? Dat is toch van gruwelijkheid kapot te vallen hoor. Dat is heel de fruitstreek. Je moet een kleine breugel niet bij fruit gaan beginnen. Dan moet de Hendricks vergeten. Doe heen geleid, kinderen. Nou, dat zijn de 2 enige goeie Hendricks die ik vandaag gezien heb. In alle geval, dames, heb je ook een mens bij je vertrekt thuis te geraken? Spijtig genoeg niet, die kon niet meekomen. Dus je blijft hij slopen? Ik denk van niet. En je blijft je slopen? Nee. Ik ga met mijn zuster mee naar huis. Naar me? Dat verstaat ook niet. Maar die verstaat ook niet goed aan mij. Ik ga met mijn zuster mee naar huis. Oh, wat thuis. Waar zijn je dan naar huis? Ja, we liggen nog bij vandaag. Maar nooit je hij zo op de buur zitten, wat doe je nog van de loog? Valt daarop mee. Goed hoor. Ja. Ja, want zo'n kleine breugel bij die vliegers, dat deugt, dat is niet. Wat doe je nog? Nogal veel wijden. Ze zeggen dik dat hij nogal stinkt, maar je riekt toch niks hoor. Ja, wat? Toen we hier kwamen, wat? Ik dacht dat je de zeik tot het vallen was. Dit zit hij achter me dan. Die moet ik nog voortzetten. Had je ze neer doen overlopen natuurlijk hoor. In alle geval, ik wil nog bedanken dat je hier bent gekomen uit Grote Breugel tot hier. Kleine, je zit nog niet zo klein. Hoe zit er nog mans? Dat is bij de televisie. Maar wie heet nou Hendricks? J of een man? Ik hè? We hebben de mensen vrouwen. Je zit gedoopt als Hendricks. Ja, zeker. En die pastoor heeft zich niet verzatten. Ik denk van niet, nee. Aan een slechte pastoor die heeft me gedaan. Hij pakt daar geen verf, zeg. Want als hij een Hendricks wilt gedoopt janen, die moet naar Kotshoven gaan. Dat is Kotshoven, ja, dat is niks hoor, dat heb ik al gezegd. Ja, in alle geval, ik dank ook dat je komen bent. Je krijgt nog jaarsperen hoor. Pak ze door maar met hoor. Andere Hendricks, ze kunnen ook wel komen als het gedaan is. Dan krijg je jaarsperen. Ik moet zeggen, tegen mijn goesting, een applaus voor de 2 dames. Hendricks. Dank ook. Toch een groene rok aan, die aan. Oh, ja. Zet zo'n families in vaste kleuren hebben hoor. Nou, we krijgen van dames en heren het laatste optreden van vandaag. De Marlits, die zijn nog altijd hier, want die gaan te voet naar Walken. Ik vraag speciaal uw Latijnse voor de mannen van de ambiance. Hier zijn de Marlits. We gaan de voet naar Scherpenheuvel. Oh ja, de voet naar Scherpenheuvel.
13 volle weken. Zijn zij een scherpe heuvel neergestreken. En nu mag zeker weten. Ze hadden echt geen één café vergeten. Oh ja, zo waren ze vier. Wat hadden zij een plezier. De kastelein die riep hey. De bananen blijven krom. Gele bananen, groene bananen, allemaal even krom. Recht is recht en krom is krom. Al draai ik ze 10 keer om. Ik verdoem bananen, bananen lekker. Bananen tutti, bananen tutti, bananen muziek, bananen republiek, bananen hier, bananen bananen. We hebben de politie gebeld, want toen we dit een jawasbeer met een kop gesmeten hoor. Dat is de laatste keer dat je in Vrollingen geweest bent hoor. Dames en heren, het programma zit er stilletjes op. De Marlits hebben gezongen over de bananen. Ik moet zeggen dat hij geen bananen zijn. Ik wil ook danken voor uw aanwezigheid in Vrollingen. We draaien nogal wat platen, je mag allemaal nog wat blijven zitten. De loog is goed gebleven. We danken daarvoor ons lieve heer, de Clarisse. De eieren hebben gekregen van Louis van het café, die dat gedaan heeft. Ik wil nog eens opsommen al de artiesten die hier vandaag op een plankje zijn geweest. Kleinetje moet er vanaf, je hebt niet gezongen. Zit toch jong voor niks deugen hoor. Die ken ik, dat is die kleine van de groene Hendrik. Die heeft zijn kleine nog heel geschikt voor te zeggen, kleine kijk een keer of er wel 5 maanden komen. Ik bedank de artiesten die vandaag hier op de planken zijn geweest. Salim Scheiders. Mieke. We heet hij nog. Dana Winner. De Marlits. Stemmenimitator Dirk de Noël. Ja wat ja. Rosa Vervoort. Annie Peters. André van der Smissen als Stuur Appeltans. Albert Pijnste als Phil de Facteur. Ik dank de mannen van de techniek. En ik wil nog één zaak zeggen. Als je gekomen bent vandoor of vandoor. Daar stond de plaat. De groene Hendricks heet u welkom. Doet me geen plezier aan de turschut, schoepen hem. Ik ben voet, alles wat we verteld hebben, kom volgende woensdag op de radio. Een gans uur lang vanuit Vrollingen, rechtstreeks. Nou, dat weten die toch niet te luisteren. Dan maken we ze wel weer. Je kunt hier blijven zolang het je wilt. Daar komt nog. Ja, Tuur. Tuur, firma. Ik ben zo blij dat je in Vrollingen geweest bent, hè, mensen. Die heeft Vrollingen bekend gemaakt. Vrollingen kan niet meer in Heidenburg, in Welle wel, maar nog in Vrollingen eruit belt, zal ik maar zeggen. En de NEG. De NEG. Bedankt en proficiat. Zeg mensen, geef voor mensen geweldig applaus. Ongelooflijk. Voilà. En in Vrollingen kunnen je toch wel op de wereld zijn. Voilà. De eerste. Daar hebben ze poenetoos.
Ik ben gepakt. Maar niks voor mij. Drinken maar door, dat was gezondheid, jong. Ik ben gepakt. Maar ja, ik drink dan niet. Had je misschien liever Jaasweden gehad? Dames en heren, ik wil u danken. Ja hoor, geef me heen hoor. Geef ze niet een volk, want ze smijten ze nog een kop hoor. Ja, maar ik heb ze gesponsord en ik ben een beetje aan een nerge kant, dat weet je. Dames en pak het maar met tuur, kom ze maar even langs houden, ik zal ze haken. Dames en heren. Ik ben geweldig gepakt. Want het is een morgen, zei de groene Hendricks nog langs een slootvoet. Als door het 10 maand komt voor mij, moet je de hemel bedanken. Er zijn mensen gekomen, ik ben gepakt. Is er door nog een fles? Ja, maar tuurlijk, schijnt dat je de Josten niet gedaan hebt. Je krijgt een tweede, maar dan moet je me wel die Josten teruggeven. Waar zit de wijn? Ik denk hutjes. Zet dat er maar bij, hè, daar. Ja, dan heb ze weer. Dames en heren, ik ben geweldig gepakt. Ik heb toch al 2 flessen gepakt hoor. Door krijgen we nog een fles melk. Van een viaas, van de viaas, van de viaas. Eerst nog een fles melk, kind. Nog een fles sturen. Pardon madame, ik heb over teen getraind, pardon. Dames en heren, ik wens u allemaal goed thuis. Hier zijn mensen gekomen van dan Vrullingen noods niet gedaagd. Van kleine Breugel zijn ze zelfs gekomen tot hier. Wij ze heten, daar hebben we het nou niet over. Het is altijd volk dat ze een peerboot komen als het voor niks is, maar goed. Ik zeg ook één zaak. Woensdag kom ik op de radio en dan hoort je mij terug in september. Het is zweren. Het is juli en augustus. Zit ik zonder roeglis. Ik moet zeggen in Vrullingen. Bij zonnige boer. En die 2 maanden niet kunnen beklappen. Dat is heil. En ik denk als ik terugkom in september, dat ik vol gif zal zitten. Even die groene Henno, die vandaag weer eens niet gekomen is. Die is thuis gebleven, ik zeg ook dan thuis blijft. En nou zal ik zeggen mijn woord. Want er is altijd volk met pint te veel hoort. Die willen wel eens een rood gaan ingooien. Doorwoont er. En ze zitten er al te filmen. En het is al over, dat is de groene thuis komt. En die zet die videocassettes op. Ik gooi hem van zijn klot gewoon. En hij uit goed gezin heeft, hij is dit een huis te koop. Je zult wel begrijpen dat dat niet veel jaat is. De zonnige boer. Meer dag heeft er nooit meer iemand komen inzitten hoor. Ik bedank u dat tot Vrullingen zijn gekomen. Dames en heren, meer volk als we gedaan gaan. En nou is het gedaan. Kan beginnen. Dit is een voet. Ik zeg ook goedenavond en tot ziens in Vrullingen.
cuando se marea dolores, cuando se quema de amores, cuando se inmala su vela, cuando se inmala dolores, cuando se inmala dolores, cuando se quema dolores, cuando se inmala su vela, cuando se inmala su amores.